Dank voor uw vraag. In Aruba speelt heel erg het feit dat wij een geordende heropening van de grenzen willen bereiken. Dat betekent dat wij afspraken moeten kunnen maken met Venezuela over de heropening van de grenzen. Ik breng u even terug naar 2018. Niet de grenssluiting in 2019, maar 2018. Toen de grens met Aruba was gesloten in januari en Aruba werd beticht van het stelen van koper uit Venezuela. Toen bleek dat Aruba geen koper importeert, maar wel sprake was van doorvoer van koper. Maar die doorvoer geschiedde altijd met officiële documenten. Daarvan zei Venezuela daarna, maar die zijn vervalst. Dus toen hebben we goede afspraken gemaakt, een wasstraat noemen we dat, onder welke voorwaarden, welke boten, van welke haven kunnen vertrekken. En de havenmeester daar had direct contact met onze havenmeester, zodat het goed kon worden afgestemd op elkaar. Die afspraken willen we nu weer maken. Die afspraken zijn nu niet meer in place. Die hebben toen goed gewerkt. Op dit moment heeft onze havenmeester helemaal geen contact met de havenmeester in Falcón. Dus we willen echt aan tafel om die concrete afspraken te maken. En dan kunnen we het hebben over een geordende heropening van de maritieme grens. Als we het hebben over gefaseerd, wil Aruba heel graag beginnen met de maritieme grens, om dan over te kunnen gaan tot het importeren, invoeren van fruit, groenten tegen wat lagere prijzen dan wij nu krijgen. Want ook in Aruba hebben we te maken met inflatie. Dus eerst de maritieme grens, dan misschien de privéjachten en dan naar de luchtgrens en naar de privévliegtuigen. Dat is het gefaseerd, als we het hebben over gefaseerd. Maar heel belangrijk is om goede afspraken te maken.